Ja, maar voor weer gaat als van ijs is waar ik aan. Oei. Oei, oei, oei. Wat was dat dan? Ja, daar gebeurde achter mij iets. Wow. Wow. Haven't you? Again, Marietta shook her head. What do you mean by shaking your head, dear? Said Umbridge in a testy voice. Ja, ik raak hem met mijn poot. Hele tijd. Plaatopname. En ik was even plassen. We plassen.
Welcome to Reservation List Plus conferencing. Enter your conference code followed by the pound or hash sign. Sorry, you may have entered an invalid conference code or dialed an incorrect number. Please verify and try again. Rustig aan hoor, rustig aan, ik moet er ook tussen. Sorry, you may have entered an invalid conference code or dialed an incorrect number. Please verify and try. Ik probeer... Maat, een lul joh. Ja, ik kom van... Parkeerplaats, heb Ja, je dat geen rechts. voorrang? Ik kom van rechts, Nee, dat is je allemaal komt van de parkeerplaats. Nee, dit niet. Dit is Ja. een doorgaande weg. Nou, gaan we rijden maar door. Niet jouw middelvinger opsteken, dan stom ik je op je bek. Nou, oh joh. Ja, kijk nou eens uit. Ik had kom voor jou. Ik was voor jou op de weg nog. Rij er maar door, jongen. Rij er maar door, jongen. Ja, kom dan. Voor die jongen. Kijk ze mij vooral aan die kut.
Nee. Over 3,3 kilometer. Slaan naar afrit Hoorn. Fucking hell. God voor de god! Jezus Christus! Het is één groot feest voor iedereen. Dat is wat airconditioning water, maar dat is geen olie, maar dat is water van de Witte Huis. Ja, de honden van Joe Biden, Major en Champ, zo heten die moeten het Witte Huis verlaten. Ja, je hebt toch altijd de first dog of de first cat. En ik geloof dat alleen Trump geen hond had. Gozer. Als president ongeveer. Ze hebben nog altijd een hond gehad, of één of meer. Ongeveer. Ja, precies. Maar Joe Biden nu dus ook niet meer. Want een van de twee Duitse herders van de Amerikaanse president vertoonde namelijk agressief gedrag tegen het personeel. Melden meerdere Amerikaanse media. CNN was de 1,5 jaar oude hond Major betrokken. The person you have a current relationship with through eyes that have been affected by a multitude of relationship failures. And so you're funk, soul, and jazz. Join the groove. This is Sublime. Wow.